Het ziet er best wel lastig uit. Pijnlijk ook. Ik ben Kiek. En dit is mijn vader. Mijn vader is dokter. Dokters zijn ook nodig in de oorlog. Ik ben toch altijd heel huis thuis gekomen? Ja, maar het kan ook een keer misgaan. Hij kan verdwalen. Een andere vrouw tegenkomen. Of nog erger. Een verdwaalde kogel. Ja, maar daar moet je niet aan denken, Kiek. De kans dat jij een vader hebt is heel groot. En de kans dat je geen vader hebt is heel klein. Heel klein. Pas je goed op? Ja. Ja? Kiek, ik moet je even wat vertellen. Papa is zoek. Kan je de kans ook groter of kleiner maken? Nou ja, je kan wel kansen beïnvloeden. Niemand heeft een dode muis, een dode hond en een dode vader. Toch? Hoe kom ik aan een dode hond?